Vandaag spelen we Hypershot. Ja, dat zien jullie hier nu in beeld. Alleen geloof ik. Dus het Captain the Flash. Of is het free for all? Ik denk dat ja, het is free for all waarschijnlijk. Oh, damn man. Oké, waar zijn we? Wat? Dat is eigenlijk niet leuk. Ik word helemaal donker gemaakt. Holy dan. Bro, gewoon niet van deze wapens. Slechte wapens. Nee. Dat is wel gemakkelijk te wapen. Yes. Nee. Bro, die guy. Eindelijk, mijn wapen. Oh, lekker. Wee. Bro, what? I know, hij zag me. Hoe moest ik hem zien? I know. Oké. Er is best nog vrij. Alleen als ik hier nog op kom. Wat? Haha. Headshot. Tralala. Nee. Maar één die tralala en dan kan ik deze. De tralaleroken. Zoals jullie boven zien, denk ik. Wie heeft er nog een tralala? Yes sir!
Ik heb de tralala gun. Ah, nee, nee, nee. Maar ik heb gewoon de tralala gun. Ja, wat? Oeh, wat is dat voor wapen? Dat is van mij, jongen. Holy dan. Doei doei. Oh, opeens ben ik zo goed geworden. Ja, guys, vergeten niet te abonneren. Want ik heb nog tralala. Ja, nu heb ik die niet meer. Nee, kom op. Dit spel is denk ik voor... Ah, nee. Waarschijnlijk niet. Oh, het is net voorbij. Waar is het? Is het free for all? Ja, het is free for all, denk ik. Of tenminste... Nee, het is free for all, ja. Holy dan. Tralalero, tralala. Ha. Sorry. Oeps. Ik ben aan het kussen met het bord. FBI, open the door. Wat? Hey joh. FBI, open the door. Ga ik er om op. Wacht even. Yo, wat? Bye bye. Ah. Niemand krijgt mee. Wat?
Krijgen jullie allemaal? Oh, de shield is klaar. Haha, loser. Like als jullie een part 2 willen. Wat? Die zag ik helemaal niet aankomen. Maar je moet natuurlijk wel goed opletten natuurlijk. We kunnen langs alle kanten. Ik dacht even dat ik van de trap heen. Holy moly! Dat ik gewoon naast me zijn. Wat? Nee! Ik wou daar boven gaan. Oeps. Wow. Hé, dat is mijn prooi. Snap je, prooi? Nu op de huis binnen. Oh. Echt stom, maar ik zag hem net. Het is niet erg dat ik zelf in het klassement sta. Zoals je hierboven ziet. Ja, niet daarboven, maar ja, bij al die mannetjes en zo. Oh nee, ik word die kijken. Dan kunnen we allemaal van hem af. Maar natuurlijk wou die jullie. Altijd hetzelfde met jullie. Doei doei! Mama? Mama? Mag ik mijn jongens een rokken? Nee. Doei. Hij valt echt zo over de muur. Lekker, ik heb hem. Nu weer. Op de kant. Nee, Nolla. Nolla, nee. Het is aan 9. Nee. Oei. Ja. 10 minuten. Ja, mijn gun ziet automatisch. Wat is dit? Nolla. Ja, waarom op tv?
Waarom dat tegen? Oei. Oei. Hey, 6-7 game. Oh man, die kostte ook gewoon echt 6-7 Robux. Woehoe. Lekker. Hij zag dat niet eens. Ollie dan. Nee, ik wou net op springen. Oké. Zeg alsjeblieft dat ik heb voor de 5. Wat is dat? Is het nu met teams? Ah, waarschijnlijk is het met 10 mensen. Maar gewoon. Maar. Kan ik niet wie de meeste komen. Ja, wat team dat er niet. Oké jongens en meisjes, als dit potje gedaan is, ga ik wel echt stoppen. Ik weet niet hoe lang we al bezig zijn, maar ik denk wel echt lang. Nee. Alsjeblieft dat ik het maak. Oh, dat is voor mijn tralalero. Hopelijk heb ik hem niet aan. Beste. Oh ja, ik heb hem aan. Kijk hoe mooi. Tralalero, tralala. Wauw. Doe hartje in de reacties als je deze kleur of weer mooi vindt. Oeps. Tralalero, tralala. Ja, mijn vriend vermoord. Ah nee, nee. Ha, je dacht het maar, man. Ik zag je wel. Ja, oh, nee. Hey, weet je, ik ga op de trein als ik kan. Nee, ik kan niet. Waar is die guy? Waar is die guy? We zijn naar beneden gegaan. Wow.
Ah, van achter. Ik zag hem niet. Ja, hij is dood. Waar is iedereen? Durven ze die aanvallen, die diertjes? Wat, wie was dat? Doei. Oh ja, weet ik niet. Kijk, ja, ik moest gewoon een van de twee kiezen. Where should we slide? Where? Hey, ik wou je eens naar achteren. Auw, mijn neus. Ga je naar boven? Zo, killen. Ah, zo ga je naar boven. Ze willen mee hebben. Vlug maar, ik kom erin wel aan. Oh, iedereen gaat al mee. Sorry dat ik zo stil ben. Ik was het niet nog niet. Woehoe! Yes, geslukt. We zijn al die. Ik zag je wel hè. Guys, kort daar gevallen. Help. Nee. Oh nee. We zijn nu al 24 minuten bezig. Wat? Ik denk het toch maar hoor, want bij mij staat er 24 minuten in. Ik wil zeker geen 30 minuten bezig zijn. Maar weet je, voor jullie gaat het nog iets langer.
Deze. Speciaal voor jullie. Haha. Oh. Nee. Oh, sorry. Nee, ik wil op die gaan. Wacht op je beurt. Wow, ik ben nog nooit in deze map geweest. Deze map is wel echt cool. The train that goes, you never know train that goes. When the sun is rise, open your mouth and close your eyes. The train that goes, and I am young. There's our plane train. Slide. Oh, ik kon net naar die kerk gaan. Jammer. Oké jongens, dit was het dan. Ik zal maar zeggen, tot de volgende keer. Daag.